Het uitgangspunt is dat mijn hypothese is dat in de westerse samenleving wij het idee hebben dat we gelukkig worden als we voldoen aan het beeld van de autonome, perfecte persoon. En in dat beeld past falen niet. Dat kan niet. Je mag niet falen. We falen vaak, en het is gek dat dus in dat beeld dat niet mag, en dat gaan we dus vaak vertalen als een psychische aandoening. Dus om het te kunnen accepteren, vinden we dat elk falen moet vertaald worden in een psychische stoornis. En dat is ook de reden waarom er zoveel mentale klachten zijn. Ze zijn gewoon eigen aan de mens, ze zijn gewoon natuurlijk. Maar we gebruiken daar stoornissen voor, omdat ze dan ons van de verantwoordelijkheid ontdoen en we toch nog kunnen blijven voldoen aan dat perfecte ideaalbeeld. Ja, mijn naam is Damiaan Denis en ik werk als psychiater in het ziekenhuis in Amsterdam UMC, waar we nu hier zijn. En ik heb eerst filosofie gestudeerd en daarna geneeskunde en dat combineer ik dan met psychiatrie. Ja, wat is normaal falen? In principe is alle falen normaal. Falen is inherent aan het mens zijn. Hè? Als je de definitie van mens opzoekt, dat is interessant. Alle synoniemen van mens zijn eigenlijk synoniemen van falen. Menselijk is tekortschieten, breekbaar zijn, kwetsbaar zijn. Dus, en het is interessant dat wij zo niet naar de mens kijken. We zien de mens als een meester die altijd overwint. Maar falen is gewoon typisch voor het mens zijn. Het proberen, het niet kunnen, het leren, opnieuw proberen, weer iets kunnen, weer iets niet kunnen. Dus mensen groeien naarmate dat ze eigenlijk volwassen worden tot op de dood. Omdat elke nieuwe levensfase gepaard gaat met een nieuwe uitdaging. Dus dat falen is gewoon een typisch menselijk fenomeen. Maar wij houden er niet van, omdat het niet past bij dat ideaalbeeld van de autonome, perfectionistische mens. Als iemand een relatie start en die faalt, dat wordt als een tekort, als een probleem gezien. Niet als van, we hebben het geprobeerd, maar het lukt niet. Ik ga een andere relatie aan. Dus elke keer als iets niet aan de verwachtingen voldoet, wordt het gelezen en geïnterpreteerd als een tekort. Dus het zou een heel belangrijke stap zijn als we dat tekort normaliseren. Als we het opnemen in ons taalgebruik als iets wat eigenlijk evident is en bij de mens hoort. En we leven natuurlijk in dat opzicht in een hele bijzondere tijd, omdat ideaalbeelden heel individueel zijn, gecommercialiseerd zijn, dat via sociale media ons een werkelijkheid wordt voorgeschoteld die eigenlijk in principe niet bestaat. Iedereen is slim en rijk en studeert en gaat op vakantie naar Ibiza en kan alles wat je ziet lijkt te kunnen. Dat wordt gepost op internet en mensen vergissen zich daarin. Dus het falen, het proberen, wat zo menselijk is, krijgt eigenlijk ook geen kans om gedeeld te worden. Waardoor dat we een heel raar beeld krijgen van hoe mensen en anderen zijn. Dus mijn leven zit vol met falen en ik heb het zelf ook moeten leren. Ik vond falen in het begin ook wel heel lastig en een teken van mijn tekortkoming. Tot ik erachter kwam dat ik een paar keer in mijn leven echt ernstig gefaald heb of iets niet kreeg wat ik wilde. En achteraf eigenlijk dat heel belangrijke wendingen in mijn leven geweest zijn die mij naar iets anders hebben geleid, wat ik zelf nooit had kunnen zien. Dus het is dat lot. Mensen, filosofen zeggen soms amor fati, hou van het lot. Dat lot brengt je soms op paden, op wegen die je zelf niet kan bedenken. En dat is dan maar goed ook. En het is soms goed om dat te volgen. Ook al lijkt het er initieel op alsof het zeer ongunstig is. Ik heb een tijdje op theater gestaan en toen heb ik iets geleerd wat ik niet kon. Op latere leeftijd, waar ik geen opleiding. En toen merkte ik hoe het belangrijk is om te durven falen. Dus voor veel mensen is het een drempel. Maar het proberen, dus iets doen waarvan je weet dat je het niet kan, dat is eigenlijk iets wat we zouden moeten oefenen. En het acceptabel maken. Dus we zouden moeten een soort van vrije ruimte creëren. De vrijheid aan elkaar toekennen waarin men mag proberen. En waar het resultaat niet belangrijk is, maar alleen de activiteit zelf, ook al klopt het niet. Ja, als ik mensen zou mogen vragen om zichzelf te prikkelen, dan zou mijn vraag zijn, ja, wanneer heb jij voor de laatste keer gefaald? En hoe zou je dit nu opnieuw doen? Zou je die ervaring kunnen missen? En als je op lange termijn kijkt, heeft het misschien jou iets opgebracht of niets opgebracht? Die vragen, daar zou ik mensen willen mee opzadelen.